Wat ooit klein begon, is inmiddels uitgegroeid tot een groot festival. Zo'n 6 jaar geleden startte Mystic World Festival als een verjaardagsfeestje van een compagnon van organisator Nick van Rijt. Hij vierde zijn eigen verjaardag in de voortuin in Helmond. Daarbij waren er ongeveer een 50 vrienden, voornamelijk natuurlijk. Elk jaar steeds groter geworden en groter geworden. En 6 jaar later staan we hier in Merselo op een weiland met ongeveer 1500 à 2000 personen. De bezoekers konden op 2 podia genieten van verschillende muziekgenres. We hebben hier 2 verschillende muziekstijlen met 2 verschillende muziekareas. Dat betekent dat we op de mainstage wordt er hardstyle gedraaid. Dat is een wat hardere muziekstijl. En daarbij hebben we op de tweede stage, daar staat een house urban wordt er gedraaid. Daarbij hebben ze voorrang op de hele goede artiesten, dus echt een van de bekendste artiesten op dit moment, voornamelijk in de hardstyle scene. We hebben overal lekkere barren, eten, drinken, dus de gasten kunnen zich eigenlijk hier helemaal vertoeven. Met grote namen als Rough State, Randy en Art Frequency had Mystic World een bekende line-up geprogrammeerd. Een basis voor de toekomst, wat nieuwe doelstellingen zijn gezet. We willen inderdaad groeien. Dus we pakken het, de reden dat we het zo mooi aanpakken is omdat we het ook zien als een investering in onze toekomst. We vinden het een hele leuke hobby om te doen, een festival te organiseren, kunnen we het inmiddels noemen, geen verjaardagsfeest meer. Dus onze idee is eigenlijk om het elk jaar te verdubbelen. Dat betekent we zitten dit jaar op 1500 à 2000 bezoekers. Dan gaan we toch proberen om volgend jaar nog beter aan te pakken en daarbij voor een 3000 à 4000 personen te organiseren. Let's start the fucking draw.